ik dacht bij mezelf van... Wat speelde ik nou vroeger in dit spel nou bijna altijd? Toen kwam ik bij Free For All. Vandaag gaan we een potje Free For All doen op Call of Duty Black Ops 3. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. We gaan Free For All doen. En we gaan kijken of we net zo goed waren als de vorige keer dat we Black Ops 3 speelden. De vorige keer bedoelde ik mee... Ik denk dat dat al bijna een jaar geleden is dat ik Free For All daar speelde. Maar ik kan me nog vaag herinneren waar alle spawns zitten. Zoals daar zit een spawnplek. Dit zit hier, recht voor mijn neus. Er zit dus daar eentje in mijn rug. Zit je? Oh daar, hallo. Oh, nog één. Ah, kut. We begonnen oprecht. Best wel lekker, eerlijk gezegd. Ik weet nog... Vieze, vuile camper. Ga naar Call of Duty Ghost. Die termen. Jij zit nou mijn plekje over te nemen, hè, lul. Dat is niet eerlijk. Kom. Kom terug. Kom. Goed zo. Ik ben net een hondman. Dan spant hij daar. Dat is niet wat ik wil. Dankjewel. Niet te spannen. Span met mijn rug. Nee, doe je niet. Kom hier. Dit is een beetje... Ik kom niet meer uit mijn woorden. Ik wou zeggen, het is een beetje wisselvallig, maar... Ik ben zo gefocust, hè. Ik weet gewoon... Serieus, er wordt gewoon niemand gekild. Kijk in die hele killfeed. Er wordt gewoon... Hey! Er wordt gewoon niet... Kom hier. Ja, ik... Ja, nou snap ik waarom er niemand gekild wordt. Kom maar naar buiten. Niet jij. Niet jij. Maar jij, kom. Ja. Je had me ook nog bijna. Geef jou KN44. Dat is... Kut, jij wil alleen maar... Nee, jij bent dat niet. Dat is een andere gozer. Hallo. Was gezellig. Ik ga er weer vandoor. Hey, kom. Kom. Oh. Hij heeft... Die mol... Wow, wat schiet ik scheef. We zitten campen. Die heeft zijn reps gehaald. Die vent die staat 12 om 1. En die staat hier bovenaan zo hard te campen. Poeh. Nee, bitterballen. Die vent zit zo vies te campen, jongens. Ah ja, wat moet ik daartegen doen dan? Waarom zit jij zo hard te campen? Waarom... Ja, ik kan gewoon stil gaan staan. Waarom zit jij zo hard te campen? Of is het geen camper? Nou, het is geen camper, maar... Maar... Waar... Hij zat de hele tijd in... Ja, dat is wel die vent. Die zat de hele tijd in het huisje te campen. Wauw, jongens, toch. Omdat het kan, mensen, gaan we nog een potje nummer 2 erachterna spelen. Dus ik zie jullie bij potje nummer 2. Dus tot... Oké. We gaan het nog eens een keer proberen.
onze enige echte camper gaan we inmaken, jongen. Dan zeg je u tegen. Leuk dat jullie kijken naar potje nummer 2. En ja, we gaan kijken wat we dit potje kunnen volbrengen. Ik moet zo nog steeds wennen aan dit spel. Hiervoor heb ik een video opgenomen. Die hebben jullie waarschijnlijk al gezien. Dat was dat ik mijn allereerste potje ging spelen na echt een lange tijd. En nou, dit is mijn tweede potje. Dit is mijn derde potje wat ik nu speel. Dus ik moet echt keihard wennen hieraan, jongens. Bam, dat was mijn telefoon. We pakken. Wat is dat toch? Oké, dat maakt niet uit. We pakken de Peacekeeper. En onze vent is geliefd. Oh, dat heeft dus, maakt dus niks uit. Of de Peace. Zij, nou, sorry. Ik moet zo verder, kom. Kom. Nee, jij bent gewoon slim en jij gaat niet naar mij toe. Zou ik ook niet doen. Maar, want weet je, wat? Hé, hond, dat was mijn kill. Want weet je, waarom zou je naar iemand toe gaan als hij toch jou is erop te wachten? Yep. Wat doe jij dan? Je weet, maat, met je rechtermuisknop moet je bewegen. Hij heeft een shotgun, hij heeft een shotgun. Ik liep al naar achter, maar hij heeft nog steeds een shotgun. En hij heeft nog steeds een shotgun. Waar liep jij nog heen? Hij liep hierheen. Godverdomme. Mensen kunnen schieten. Dat vind ik soms. Niet. Grond gaan liggen. Het is geen bedtijd. Hallo? Ah. Kijk maar. Was gezellig. Kutzooi. Ik vind het zo knap dat mensen gewoon nog steeds het spel zo professioneel goed kunnen spelen. Ik zit serieus echt alleen maar te kutten nu. Kom nou. Dankjewel. Dankjewel. Kom. Ouch. We pakken de Kuda erbij. Wat is not going goed. We zitten gewoon zo lullig. Hey, hallo. Dankjewel. Nee! Niet met z'n allen op één. Oké, je gaat gewoon stilstaan. Ik schrok me kapot daar. Dat denk ik net ook allemaal. Ronde. Dankjewel. Kom maar. Hij heeft een hater. What the fuck? Wie is dat dan? Dankjewel. Wie de fuck heeft die hater gehad? Jij niet. Wie de fuck heeft die hater gehad dan? Jij hebt die hater gehaald. Nou snap ik hem. Anders had je niet zo te spreken. Waar ik ben jou niet één keer tegengekomen, man. Dankjewel. Kijkdoos. Volgens mij zit die vent ook weer een beetje erg te campen. Ah, kut. Dit vergt iets meer concentratie dan ik dacht, mensen. Hm.
Niet doen. Niet doen. Vieze camper, je. Vies, vies, vies wel beest. Goed zo, team enemy. Heb hem maar lekker genaaid. Kwaderen. Ik heb je. Oh, dit gaat, dit wordt spannend, mensen. Dit wordt spannend, dit potje. Sorry, maar ik zei. Ik wist dat jij kwam namelijk. Spectre smoked. Gaan we dit winnen of gaan we dit verliezen? Ik denk dat we dit winnen, jongens. Ah, dit gaan we nog niet winnen. Oh, we moeten nog één kill. Sorry dat ik niet veel gereageerd heb, maar ik ben echt aan het focussen nu. Bam, jongen, je hebt een hater en een wave gehaald en nog ben je gerekt door mij. Ouch, denk ik dan voor jou. Gewoon echt een beetje ouch. Hier hoorde ik iemand boezen. Ik dacht van, oh kut, die komt achter me. Dus ik denk, ik draai om en schiet. Maar hij zat gewoon daar. Mensen, mocht jullie hebben genoten van deze video, laat het weten met een duimpje omhoog. Echt gewoon twee potjes Fortnite gespeeld, maar echt een lange tijd en gewoon weer gewonnen. Dat voelt goed. Dus mensen, bedankt voor het kijken. Doe het duimpje omhoog, mocht je hebben genoten van deze video. En dan zie ik jullie bij weer een andere video. Later, mensen.